Feliz Maria de seguinte rato, nós vamos repassar a notícia na dia 20 de outubro. Correcto, Feliz Maria de minha parte também, e nós começamos agora com os primeiros informe. Auto não de huur na airport AWE para den sombra, não para sobre tempo tá auto fresco, sino para sobre é para fase de parque solar, tá claro. A instalar uma estrutura de mais de 700.000 kg de hierro riba um terreno de 24.000 metros quadrados. Payfix Solar BV, com mais orgulho, inaugurar suministro de corrente para Elmar em fim de semana e assim por mencionar que é para fase de parque solar de mais grande do Caribe, tá claro. Na início de dezembro de 2013, Fix Solar a iniciado a construção de parque solar no nosso aeroporto. Agora sinalou que para fase tá claro e já iniciado o suministro de corrente para Elmar. Pero, para llegar no ponto a que a companhia procedente de Holanda será cumprir com tanto Elmar tecnicamente como Aruba Airport Authority em sua exigência de desenho. Er waren wat afstemmingsproblemen met de airport. Mensen die hadden soms wensen die je niet altijd kunt vervullen. Nou, en dat heeft wat vertraging gehad. Maar anderszins, het is toch weer vlug gegaan. Want het tempo waarin gebouwd wordt, ja, heeft ertoe geleid dat we nu in fase A staan, wat klaar is, wat draait. En daar zijn we heel blij mee. Het is een heel bijzonder moment. Toevallig ook net voor de Green Conference dat die draait, is ook een leuke bijkomstigheid. En nou ja, hier zijn we nu. We gaan vandaag beginnen met de volgende fase. Die is bijna 2 keer zo groot. Maar schrik niet, we hebben 35 containers, staal, modulen, elektronica liggen. De bedrijven Kroon, Albo, ja, de constructiefirma van BK, van Bert Kampsteeg. En zo zijn er vele andere. Die hebben eigenlijk alles al zover in voorbereiding dat we voor de kerst hier bouwkundig klaar zijn. Alweer een nieuw deel zullen hebben aangesloten. En ik denk dat uiterlijk eind januari 2015 het tweede deel ook volledig draait. Nou, en dan hebben we een immens mooi groot park. Eigenlijk is het een solar car parking. O benefício óbvio também tá que a auto não agora por estacionar em sombra. Pero para o executivo, Aruba me está orgulhoso de logro grande aqui. Dit is iets wat je in de Caribic en daarbuiten zelfs niet vindt. Dit is een uniek iets. Daarmee zet Aruba zich op de kaart. En daar wil ik Aruba ook heel erg mee feliciteren. E de dos fases lota quase 2 viajes mais grande que é completa. Wij verwachten dat de bouwtijd veel korter is, omdat wij het zodanig gepland hebben. Alles ligt hier. We hebben bij Bombini 35 containers staan. En we hebben heel veel mensen klaarstaan om in een heel hoog tempo dit voor het eind van het jaar af te bouwen. Een inversión de $10 miljoen que a companhia holandesa mes a percurar para llegar a fondo necessário. Dit hebben we helemaal voor onszelf. Dus voor de duidelijkheid, de regering hoeft niets te investeren, hoeft niets te subsidiëren. De regering heeft alleen maar gefaciliteerd. Dat is heel knap van meneer Eeman en zijn mensen. Want ze hebben een klimaat geschapen, letterlijk en figuurlijk, waarin je dit soort dingen laat plaatsvinden. En zij hebben daar bij hun begroting helemaal geen last van. En wij hebben een koopcontract van de stroom gesloten met Elmar. Waarbij Elmar de stroom op inkoopbasis inkoopt. En dat aan de mensen in het land uitlevert. Voor 25 jaar? 25 jaar, ja, anders kun je zo'n object niet afschrijven. Dus wij schrijven het ook in 25 jaar af. A estrutura de parque solar aqui segura conta com manutenção devido de Fix Solar BV. Ja, wij zijn verplicht, want het is ook ons eigendom om te onderhouden. Het moet veilig zijn, het moet netjes eruit zien, want ja, dat kan niet dadelijk een oud roest ding zijn. Dus wij zullen het heel mooi onderhouden. We maken de panelen schoon, het staal blijft mooi. We hebben hele fijne kleuren gekozen. En ja, behalve parkeren zou ik hier ook graag een jazzconcert laten houden. Dat is een prachtige plek. Tem gente na local que também lo queda encargada para assim o painel não funcionar devidamente. E se por qualquer razão surge situação, o executivo te explica que via internet e mês também tem a notificação via seu celular automaticamente. E promete 3 dias atrás de lomba abai satisfactoriamente. Dat is fantastisch goed gelopen. Het is altijd spannend hè, als je sleutel omdraait en je kijkt of het goed doet. En dat is tot nu toe vast fantastisch gelopen. We hebben wat kleine fine-tuning die we nog gaan doen. Maar wat we graag wilden is nu de eerste 3 dagen gebeurd. Maar er is een uitspraak, 1 zwaluw is nog geen zomer. Dus wij zijn natuurlijk wel benieuwd of dat goed blijft lopen. Maar geen twijfel, we hebben eerste klas producten. Dit is van met name de omvormer. Is van de grootste Duitse fabrikant op dit gebied.
En ja, die hebben we ook erbij betrokken in de, zeg maar, de bewaking, de servicing van de techniek. Payfix Solar BV está sumamente satisfecho com um parque solar que começa a produzir 3.6 megawatts em seu pico e está ribanando currículum. E não está claro para seguir invertir em nossa isla com mais projetos de parque solar.